Dit is eigenlijk het enige paviljoen wat zo pontificaal midden op het strand staat. Alle paviljoens in Nederland die hebben vergunning van Rijkswaterstaat, maar dan in de Duinvoet. Wij staan hier echt midden op het strand. En dat is uniek. Dat komt eigenlijk nergens voor. Maar dan brengt ik nogal wat mooi, zeg mooi. Ja, dit is een zogenaamd zomerpaviljoen. Dat moeten wij in het voorjaar, half april, beginnen we die op te bouwen. En nou moet je de boel weer opbrekken. Ja, nou moet het verhaal weer omdraaien. We moeten nou weer retour. Dus alles moet er nu weer af en terug naar de opslag in het dorp. En uiteindelijk wat er overblijft, als jij hier over 14 dagen, misschien 3 weken weer komt, staan er alleen nog maar palen. Je moet heel erg rekening houden met de elementen. Dus als het een beetje als het spring is en de wind die gaat draaien naar noordwest en dan windkracht 6, 7, dan staat hier zomaar 1,5 meter water hieronder. En dan moet ik heel veel materiaal dus van het strand afrijden, wat anders wegspoelt. Ja. En je bent ook wel eens te laat. In 2006 te laat geweest. Dat was in die tijd dat die Friese paarden ook op dat eiland stonden in Friesland en dat ze die paarden daar toen niet af konden krijgen. Nou, in diezelfde week is mijn paviljoen eraf gespoeld. Maar wie niet hier toen bezig toen het gebeurde? Ja, ik ben hier tot 1 uur ben ik hier gebleven en toen moest ik eraf. Want toen stond hier al zoveel water dat ik begon gevaar voor mijn eigen leven te ervaren. Ik denk bliksem, ik moet eraf. Dus ik ken je niks hoort van een tasje. Ik heb toen vanaf 1 uur tot 's nachts 5 uur heb ik hier door de duinen heen gebanjerd, daar boven op en neer. En ik kon niks. En ik hoorde het glas en de kopjes hoorde ik kapot slaan door de golven. En dan ging het licht van de vuurtoren er elke keer overheen en dan ligt het paviljoen even op. En nog een keer, het was pikdonkere nacht. En op een gegeven moment gaat het zoeklicht van die vuurtoren er weer overheen. En ik denk, het licht van de vuurtoren is stuk. Ik heb nog naar de vuurtoren gekeken, ik denk, lamp is uit. Maar wat was er nou? Het paviljoen was eraf. En wat doe je in de winter? Nou, dan begint eigenlijk het onderhoud van het paviljoen. Maar je moet het dus in een paar maanden verzien je? Het gaat in ongeveer 4 maanden. Dan moet ik mijn inkomen bij elkaar scharrelen. Het is geen dikke boterham, dat kan ik je wel vertellen. Maar het is wel hartstikke leuk werk. Het leven wat jij hier hebt op zo'n strand is natuurlijk rijkdom. Dat je op zo'n locatie mag werken. Ik heb nou net mijn 26e jaar afgesloten. En ik begin met heel veel plezier. Kijk ik nou weer uit naar volgend jaar, dat ik hem er weer op kan zetten. En dat ik het verhaal nog een keer kan doen. Nog een keer beleven. Corcoreja, ande cairati. Meghindina, per morire iori. Linda lake, lulu yashukara. Edayake, shana boilo shana. Het is net het meest intelligente werk, zeggen ze, maar aan de andere kant, je kan zo goed nadenken, je bent zo met je gedachten bezig. En eigenlijk is dit een heel aards, heel down to earth. Ja, maar wat denk je dan om? Het kan voor alles wezen. Het kan wezen over de wereldproblematiek. Wat gebeurt er nou in het Midden-Oosten? Hoe zit het hier met de regering? Wat zit er achter? Waarom worden bepaalde beslissingen om? Maar ben je dan het helemaal depressief na je weekend plukken en zo gedacht? Nee, ik heb vogels, het is heel vredig. Het is haast therapeutisch, hè? Ja, ze zeggen wel eens van eigenlijk, of tenminste vrienden van ons uit het Westen, ze maar eigenlijk mensen gewoon uitnodigen om je te ontstressen. Ja, als je een bed en breakfast hebt en dan dit werk erbij, nou, dan is het klaar. Dan ga je wat helpen. Ik ben geen therapeut. Nou, maar je meesten die betalen om je te plukken, hè? Vertel je over wat, hè?
Ja, maar als je rijden van die gestreste lui krijgt, uit het westen, waar ik heb 6 hier in het westen wennen. En die problematiek gaat vaak over hele lietse dingetjes of wat dan ook. Nee, daar heb ik geen zin in. Hou je nog zelf ook van deze bijen? Ja, heerlijk. Het is moa's, ik weet al precies waar de lekkerste zitten, dus denk ik moa's eerst even langs. En die ben nou op, dus nu maak ik maar deze soort van, die is wat zoeter. Maar wel heel erg lekker. Ja, en dan stiekem tussen ik even een... Nee, viert ik. Dan ben je bezig met plukken en dan denk ik er net om. De laatste weken, dan de laatste vandaag, dan is het inderdaad van wat vind ik hier eigenlijk leuk aan. En dat echt, ik ging geen baan misschien, ik wilde niet meer naar het land, want daar, ik heb skimmy nog. En eet je zeker niet meer? Nee. Ja, dan word ik het niet meer. En dan die je erop, dan stinkt weer te trappelen van ongeduld. Want dan word ik plukken. Dus dat is gewoon een cirkel, die is altijd met rood. Dat is heerlijk.